hoe is het vandaag gegaan in IJsendijken, ondanks het wisselvallige weer? Ja, het weer dat speelt altijd parten. Vorig jaar kon het niet doorgaan vanwege erg slechte weersvoorspellingen. Dit jaar hebben we toch de gok genomen om toch door te gaan. Vanmorgen een paar buitjes regen gehad en nu komt de zon er gelukkig door. Dus de rest van de ochtendprogramma ziet er goed uit. Verder is alles goed verlopen? Ja, tot nu toe wel. Wel wat kleine aanpassingen. Jammer is dat we deze middag geen ploeg hebben. We hadden maar 1 ploeg opgegeven en daarom is er geen middagprogramma. Maar voor de kleintjes is het toch een gezellige ochtend, denk ik. Ja, dat is ook het belangrijkste. Koningsdag voor de kinderen, die moeten dat blijven kunnen krijgen. En het Oranje-comité zal zich inspannen dat die kinderen dat zeker kunnen behouden. Hoe heten jullie? Jessica, Maaike. En waar komen jullie vandaan? IJsendijken. Ik ook van IJsendijken. En hoe heet jullie ploeg? Kaasvlee. En hoe gaat het met de kaassoufflé? Goed, ja, goed. Hebben jullie al veel gewonnen? Ja. Bijna alles. We moeten nog 1 spel. En welk spel is dat? Lotlopen. Is dat moeilijk? Ja, heel moeilijk. De kampioenen 2017 Koningsdag IJsendijken, de Habibas. Oké.